ben in Dublin. Een stad die bekend staat om zijn Ierse muziek, zijn wereldberoemde schrijvers en zijn Guinness natuurlijk. Dit mag dan wel de hoofdstad zijn van Ierland, maar je voelt het helemaal niet. Het heeft iets kleins, iets gemoedelijks. Welkom bij mijn 48 uur door Dublin. De stad heeft een grondige facelift gekregen. Bedrijven betalen minder belastingen en dat heeft de economie een flinke boost gegeven. Dublin is nu een trendy stad, maar dat was vroeger wel even anders. Het waren de Vikings die langs de oever van de Liffey deze stad hebben gesticht. En nu nog steeds is de rivier een belangrijke ader die de stad in twee delen splitst. Het noorden, daar waar de arme arbeider woonde, en het zuiden voor de rijkere bevolking. Je kan als toerist een hop-on, hop-off bus nemen, maar dat is niet echt nodig. Want de stad is zo overzichtelijk dat je makkelijk alles te voet kan doen. 7 eeuwen geleden zwaaide Engeland hier de scepter. Ieren geven het niet graag toe, maar ze hebben veel te danken aan hun Britse buren. Veel van hun mooie gebouwen stammen uit die tijd. De Victoriaanse huizen op Merrion Square bijvoorbeeld. De huizen zijn rijkelijk versierd met veel oog voor detail. En elke deur heeft een ander kleurtje. Well, apparently when Queen Victoria died, all of the doors were painted black out of a mark of respect. But unfortunately, this led to some confusion, as some people entered through the wrong doors and for some hopped into the wrong bed. Een minder prettige herinnering aan de Engelsen is Kilmainham Jail. Nu is het een museum, maar vroeger was het een belangrijke plek in de Ierse strijd tegen de Engelse onderdrukker. You're now on what we call the 1916 corridor. We give it that name because of the number of eminent leaders of the 1916 rebellion held prisoner on this corridor by British forces for their part in leading the 1916 rebellion. Irish people wanted freedom from Britain, they wanted independence. Some people wanted to get it through peaceful means, some people believed the British would never deliver it through peaceful means. The rebellion wasn't widely popular at the time, but once the British started to execute the leaders, everything changed. This is the location where 14 leaders of the 1916 rebellion were put to death. You had 13 men shot at that cross up there. You had 1 man shot at the opposite end of the arch where you see the other black cross. So this is the east wing of the jail. This is the newer part, 1861, 1862. The space we're in here is referred to as a panopticon. This term comes from the Greek. It means the all-seeing eye. You can scan the entire area in 1 second, and here they try to change people's behaviour. They try to turn lawbreakers into law-abiding citizens. It has a cruel history, but it is an amazing building. Indeed, it is an amazing building, and many, many films have been made in here. Upwards of 70 films have been made in the jail. Perhaps the one best known to you might be In the Name of the Father, starring Daniel Day-Lewis. And you can hear the fabulous acoustics in here. Boginale me demi gogola, boginale me zwile me down, boginale me. Gelukkig was er toen al de Guinness. Een welkome afleiding in barre tijden. Maar je moet wel geduldig zijn. It takes 2 minutes to pour the perfect pint of Guinness. Per dag worden er in Dublin 3 miljoen pinten gebrouwen, waarvan er 1 miljoen bedoeld zijn voor de Ieren zelf. Back in the days, the bad old days, when there was cholera, the water was poisoned. It was dangerous to drink, so we had no choice but to drink Guinness instead. And that's why we drink it today. Optreden in O'Donoghue's betekende voor de Dubliners de start van een muzikale carrière. Ook Bruce Springsteen speelde hier. Wie weet wat er deze band nog te wachten staat. Temple Bar is dé uitgaansbuurt in Dublin. Tientallen pubs, gezellige restaurants, echt dé place to be voor de Ieren, maar zeker ook voor toeristen en de vele Engelsen. In de jaren 60 was het de bedoeling om deze hele wijk af te breken. Kunstenaars, architecten en enkele grote beroemdheden, zoals de leden van U2, hebben zich daartegen verzet en hebben het pleit gewonnen. Gelukkig maar.
goede tip is de Porterhouse, waar ze 185 soorten bier hebben. En een collectie van 4000 verschillende bierflesjes. Wanneer je die kan uitbreiden met een nieuw flesje, krijg je een gratis pint. En als je echt niet weet wat kiezen, kan je ook gaan voor het proefmenu. Okay, go for it. It's a really nice one. Not really my cup of tea. That's better. I prefer this one. We have something for everybody's taste. That's what this whole bar is about. Do you have Belgian beers in your collection? We do, yes. Affigem, Duvel, Vragen. Do you have Quack? Quack, yes. Quack is one of my favorites. Did you taste it? Oh, I love it. I have Belgian beer for you. Okay, let's see. Hopefully I get one for free. Do you have this one? Primus. And Primus. No, congratulations. We don't have this. What about a Keizer Karel? Ooh, Mystic with lime. Mystic with lime. Definitely not. Definitely not. This is our fourth beer, Adler. Adler, we do have. This is Mystic from Hacht. Oh, we don't have this. So that's 5 you have now. You're doing very well. Okay. That's the most people have brought in that we haven't had in the collection. Ching-ching. Dus gratis pinten voor de hele ploeg. Het is nu 9 uur. Ik moet nog even wakker worden met een beetje koffie en een krantje erbij. Maar er zijn mensen die hier wakker worden met iets heel anders. Jawel, een Guinness. Early houses zijn pubs waar je al vanaf 7 uur 's ochtends terecht kan voor een pint. Het vervangt de bruine boterham, bevat veel ijzer en zou minder calorieën bevatten dan een glas fruitsap. En als je dat niet gelooft, is er de Guinness Storehouse. Het is de grootste toeristische attractie in Dublin, waar je alles te weten komt over de Guinness. Boven in de panoramabar heb je een prachtig uitzicht over Dublin en krijgt iedere bezoeker een gratis pint aangeboden. Met een romige kool. The cream of Irish society, rich and thick, was how Beckett described the students he taught here in Trinity in the 1930s. Trinity College ligt midden in het centrum van Dublin en is de oudste universiteit van Ierland. Beroemde schrijvers zoals Oscar Wilde en Samuel Beckett studeerden hier. De gebouwen zijn prachtig, maar de meeste bezoekers komen hier voor de bibliotheek. It's a copyright library, which means that we have a copy of every book published since 1801 in Great Britain and in Ireland. How big is the collection of this library? The collection overall is 4.5 million volumes, but we have 200,000 of the oldest books up here in the old library. A very important book in our collection is the Book of Kells, which is one of the finest examples of the illustrated manuscript to have survived down from the Celtic church. It was written up around about the year 800, and that will be why most people will come, in fact, to visit the library building itself. Dublin is echt verweven met zijn schrijvers. Overal vind je echte standbeelden en levende. Ik wil wat meer te weten komen over James Joyce en heb een afspraak met zijn evenbeeld. What's your favorite book? It has to be Ulysses. I spent, I think, 30 years reading it now, and I'm still reading it again and again. I've written about it, I've discussed it. I have a reading group where we do 3 pages a night, and I still enjoy it. It's a very difficult book, isn't it? Well, it is. I often say maybe not quite difficult, but just different. It's unlike anything you've ever read before. It doesn't have the same rules as other books. I suppose one of the striking things about Ulysses is that every chapter has its own style, its own technique. Joyce has even assigned to each chapter its own colour and its own part of the body. Irish writers love to play with words, particularly those in the English language, which they always deconstruct, much to the fury of the English. So I turn around and I head back into the city. On me right sleezes the Liffey, green and slow. I walk along the quays, braving the blue fumes spewing from cars, the rattling buses, the chain-smoking Arctic drivers with their stubbly chins and their leery eyes. Hey, pretty, what are you looking at? Mia, with such a strong tradition of Irish literature, isn't it a certain pressure for a young person to become a writer?
Yeah, I suppose it's a bit like in the music business. Young Irish bands are always being heralded as being the next U2, which is terrible pressure because they're the next themselves. But in a way, it's also very inspiring because, I mean, the great Irish writers certainly of the early 20th century, you know, were incredible rule breakers and they were iconoclasts. And your book has been compared with Ulysses, eh? Well, yes. I mean, it's a fantastic honour, even if it's even if it's only to be compared in the way that he used the streets. Mm-hmm. It's brilliant. Grof geld wordt er ingezet tijdens deze Ierse folklore. De Ieren houden wel van een gokje, want bijna iedere avond kan je windhondenraces bijwonen. Als je de snelheid ziet waarmee deze honden lopen, ga je er wel vanuit dat ze goed verzorgd worden. Ik had echt geen idee hoe Dublin zou zijn als stad. Maar zelfs in die 2 dagen dat ik er ben, heb ik het toch een beetje tot mijn stad kunnen maken. Het is overzichtelijk, heel compact. Het verloochent zijn tradities niet en toch zit daar een moderne saus overheen. En die Ieren die zijn heel bescheiden en heel charmant. I love it. Wil je ook volop genieten van Dublin en zijn Guinness? Surf dan naar discoverisland.com. Meer info over de dagelijkse vluchten van Aer Lingus kan je vinden op 1.be.